Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Als Curaçao, Aruba en Sint Maarten gebruik willen maken van de nieuwe coronalening, dan zullen ze moeten voldoen aan strenge voorwaarden. Dat heeft staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties Raymond Knops gezegd. De landen moeten voor 15 juni aangeven hoe ver ze zijn met het doorvoeren van eerder gestelde voorwaarden. Op 3 juli wordt een beslissing genomen in de Rijksministerraad of de 3 landen een nieuwe lening kunnen krijgen. Het interparlementair koninkrijksoverleg is vanochtend begonnen. Dat is gebeurd op een virtuele manier en dat betekent dat de delegaties van de parlementen van Nederland, Curaçao, Aruba en Sint Maarten digitaal met elkaar overleggen. Het belangrijkste onderwerp is de situatie tijdens de COVID-19-crisis en hoe de landen daaruit kunnen komen en hun economie verder kunnen uitbouwen. De Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten heeft tijdelijk 2 curatoren binnen de Algemene Spaar- en Kredietcoöperatie ACU aangesteld. Zij zullen het bestuur bijstaan. Het huidige bestuur van ACU blijft normaal in functie en laat weten dat er geen sprake is van financiële problemen binnen de ACU. De 2 nieuwe deskundigen moeten vooral zorgen dat er een nieuwe structuur kan worden ingevoerd. Namens het Openbaar Ministerie heeft hoofdofficier Bote der Stegen gisteren op Bonaire excuses gemaakt aan oud-politici Ramon Sitoeboy en Bernie Elhagen en diens echtgenote. De 3 werden na een strafrechtelijke procedure die begon in 2009 en eindigde in 2015 door de rechter vrijgesproken, onder meer van fraude en valsheid in geschriften. Boy diende 2 jaar later een klacht in bij de Nationale Ombudsman. Die werd eerder dit jaar gegrond verklaard. Op basis daarvan heeft het Openbaar Ministerie nu excuses aan de 3 aangeboden. Er wordt nog gesproken over een eventuele financiële genoegdoening. Ondanks eerdere berichtgeving in de media zit Gerrit Schotten nog steeds vast in de SDKK-gevangenis. Er was sprake dat hij eerder vrij zou kunnen komen met een enkel band, maar de Extra meldt vandaag dat dat nog niet geregeld is. Zoals bekend is Schotten eerder veroordeeld tot 3 jaar gevangenisstraf en zit hij sinds begin december 2018 in de gevangenis. Oud-minister van Financiën George Jamaluddin stond gisteren voor de rechter. Dat was in het kader van een regiezitting. Jamaluddin is eerder veroordeeld tot 28 jaar gevangenisstraf en daar is hij tegen in hoger beroep gegaan. Gisteren liet de verdediging weten dat ze in totaal 93 mensen willen ondervragen. Het hoger beroep staat gepland voor de maand oktober van dit jaar. Onbekenden hebben gisteren een grote hoeveelheid televisietoestellen gestolen bij Campo Alegre. De politie kreeg gistermiddag een melding. Eenmaal aangekomen bij Campo reed er een auto snel weg. Daarop volgde een achtervolging. Die eindigde uiteindelijk in Cerro Papaya. 3 mannen vluchtten uit de auto en gooiden een wapen weg. In de auto trof de politie de verschillende televisietoestellen aan. De mannen worden nog gezocht. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal. Vers van de pers.